Hallo iedereen. Papa, wie is dit? Ik ben Jolien en ik doe vandaag gezellig mee. Jolien doet het gezellig mooi. Jolien is helaas net Fries, maar die kan mij wel verstaan toch? Jasje, ze knikt al ja. Jolien en ik doen het iets heel leuks bouwen en er zit echt heel veel zin in, hè Jolien? Ja, zeker weten. Helaas zit Jolien geen webcam, want... Nou ja, ik heb geen webcam. Dat is het hele probleem. Zo was iemand oors maar dan, dus Jolien wie echt last minute van ik ken wel. En ja, dat dus. Dus nou is Jolien gezellig met mij. Ja. En wat geven wij het maatje? Hebben echt een heel mooie foto. We gaan de Hagia Sophia maatje. Kom, we gaan plakjes. Oh ja, hij is er ook weer. Deze doet, die is, elke stream is hier. Oké. Ja. Het is gezellig. Hij heeft wel pizza. Hij heeft nou pizza in de hoorn. Goed. Wat hebben we een ding, Siki? Ik heb wat voor hier. Ik show dat die hier een heel groot plot weer. Net deze. Maar een hele oren. Die wie... Wie die nou hier? Die wie ergens zo. Of wie die nou hier? Ik wat... Ja, hier. Kom, volg mij. Jere! Ik heb het helemaal mooi. Tje. We zien een mooi grut. Nou, wat was voor het, Harry? Dat is toch BMK's voor het. De BMK's. Mooi BMK's. Jere. Oh, we hebben nou een feitje. Komt iets nice. Woep woep. Nou, eerste feitje. Joert bouwen Jim, de Hagia Sophia. Die naam komt uit het Grieks. Hagia betekent hillig, Sophia betekent wiesiet. Hillig en wiesiet dus. Nou, Jolien, wat denk je wat de Hagia Sophia is? Ik denk dat het een soort van tempel is of zo. Een tempel. Ik heb het nog nooit eerder gezien. Ik kijk eigenlijk net totdat ik het Joert moest bouwen. Ik bouw echt. Het is elke week zo. Hieke, moest je bouwen? En ik, oké, dankjewel, dan ga ik het bouwen. Dat vind ik wel leuk, ja. Ik vind bouwen wel leuk. Maar dan moeten we even leuke blokjes hebben. En ik heel wat leuke blokjes. Tje. Doen we deze en deze. Perfect. Mooi blokjes. Zullen we dit dan? Wat wij eerst dan moeten doen, denk ik. Want het is een fjouwenkant ding. Zullen we hem eerst gewoon heel erg fjouwenkant maatje? Nou, moeten wij proberen. Daar is zo'n glazen ding. Een glazen bol erboven. Dan moeten we glazen, hè? Die hekjeren. Die moeten we erboven maken. Oh nee, wacht, hè? Ja. Dan maak je gewoon dat glazen. Nee, wacht. Want aan de zijkant zit dat blauwe. Maar hoe geven we dat blauwe ooit maken? Terwijl... Wacht, ik heb lapisblok. Dit moeten we roen maken. Of maken we het jouw kant? Roen of jouw kant? Rond, zeg ik. Ja, hoe dan? Ja. Oké, wacht. Ik maak het eerst zo. En dan... 1, 2, 3, 4. Ik probeer hem wat roen te maken. Poef, zo. Nou is je wel aardig. Shit, nou is je roen. Zo is je al roen zitten daar. Fix dit. Shen. Ja. Hij doet het. Oké. En nou, dan moet dit heger. En je tussen moet glas. En dan moet we dat groene bol dingen boven maken. Jo. Ik ben maar wat want ik zie een plaatsje denk, oh ja, dat maar die. Maar is dit roen? Nog steeds van jouw kant, maar dat maakt het uit. Het gaat om het idee dat die roen is. En nou moeten wij straks proberen die hele roene bol te maken op de bovenkant. Gaat dat lukken? Geen idee.
Maar we doen ons Wat best. moeten we nou hiermee doen? Hier zitten ook nog gaatjes. Hier. Dit. Oké. Oké, dan hebben we Sa. En dan Sahegen. Ik ben ook maar wat dan. Sa. Maar Glass, dit wordt echt moeilijk. Maar dat is best. Oké. We hebben hier. Sa is heel heeg nog ongeveer. Hoe kunnen we dit maar zo'n ziekkanten? Oh, we hebben een feitje, jongens. We hebben een feitje. Dat is stilwezen. Wow. Er moest wel wat om de kerken gebeuren. En dus liet de sultan alle Galietse torkers eromheen bouwen. Dat zijn de minaretten. En van die minaretten af kon men het gebed omroepen door de hele stad. Jodendag hebben we daar gewoon loodsprekers voor. Nou ja, dat dus. Dat is een mooi feitje. We moeten straks een mooie toeren, maatje. Aan de zijkant, weet je wel? Die toeren. Die mooie torens. Oh, ja. Die moeten wij hebben, maatje. Ja. Sa iets. Is dit een boog? Soort van? Ja. Dan moeten we dit oranje maatje. Ik heb hier een honeyblok. Dan maakt het oranje. Oké. Voor de rest hebben we net echt oranje blokken, behalve honing. Blokken. Oh, dit klinkt echt heel vies als ze plaatst. Dit klinkt heel vies als ze plaatst. Het gaat om de blok, het gaat net omdat het honing is. Maar het klinkt heel vies. Een honingtempeltje. Oh, Nu zit ik vast. Weet je wat ik doe? Want het is echt oranje hier. Doe we goudblokken ernaast. Dat lijkt het dan al wat oranje. Doe wat. We proberen hier wat met onze mooie Minecraft skills. Nieuw. Shit. Tadaa. Waarom gebruiken we niet gewoon dit? Dat is beter. Ja, dat is beter. Doe dat beter. Nee, ja, doe dat maar. Dan doen we gewoon een poort, hè. Doen we die. En dan moeten we glas, hè. Wat wij glas zijn, want dan moeten we glas zien. Mooie honing. Oh, we hebben er een feitje. Wow, wow. En dat is... Poef, poef. De meesten die Hagia Sophia bouwt haar, wie een soort Minecrafters. Alles is makken van grutte blokken stien. En toch alle plunderingen, aardbevingen, bronnen en vanzelf de hichte van 50 meter. Wie dat nou wel even een putje? De meesten die dit bouwen, wie een soort Minecraft is dat. Dat wie het feitje. Wow, ja. Ja. Het lijkt op een mens. Zo is het beter. Zo, zit glas hier. Voor de meesten die net weten wat wij gaan bouwen. Dit is het mooie meesterwerk wat wij gaan bouwen. Dat is het mooie knopje. Shit, dit gaan wij bouwen. Oh, wat ik nou vergeet. We moeten aan de zijkant moeten wij nog een heel ding. Een heel roen ding. Ja. En de torens. Aha. En dan ben je klaar. Wow. Wow. Wel heel mooi. Oké. Aan de zijkant. Wat wij. Ja. Het maatje. Dat is echt weer roen. Waarom is alles rond vandaag? Geen idee. Ik ben ook... Oké, wacht. Wacht, ik... Oh, dit is half. Dat kan. Oh. Tje!
wacht, het is wel een beetje lied. Ze maakt wel wat grutten. Oh, wat heb 1, 2. En dan 1, 2. Draaien. En dan 1, 2 draaien. 4. En dan 1, 2. Draaien. En dan... Is het symmetrisch? Dit is net symmetrisch, Jolien. Dit is net symmetrisch. Ja, goed zo. Dat is symmetrisch. Mooi. Oké, dan moeten we dit omheen bouwen. Zo, plaatst worden. Zo. Nee. Probeer het. Dan moeten we precies aan de andere kant precies hetzelfde doen. Wacht, wat is ça? Ja, wat? Oh nee, er zit weer een blauwe randje. Wat weer een blauwe randje. Wat was Zo, oké, mooi. Nou hebben we een blauwe randje. Zo, Oh. Zo, prachtig. Nou hebben we een blauwe randje weer erin. Shit. Oh, dan moet ik nou aan de andere kant van. Waar ben je zo? Oh, dat weet ik weet niet. Ik weet niet. Oké, dan moeten we deze kant. Maar hoe moeten we dit nou symmetrisch? Wacht even. Deze 1, 2, 3, 4 aan die kant. En wat die hier 4 blokken. Oké. 1, 2, 3, 4. Dan begint hij hier. Dus 1, 2 is 1, 2. Ik laat jou dit maar even doen, anders gaat het weer fout. Wacht even, is dit nou 4 of 3? Nou, wat we weer deze dan. Toet. Oh. Machine. Wauw. Dit is prachtig. Dit is helemaal prachtig. Toet. Yes, toch, Bubs? Mauw. Bubs was mauw. Mauw. We hebben symmetrisch maken. Yes! Applaus. Nou, wat we de torens nog maar zien. Oh nee. Oh nee. Voor nog de torens. De torens. Hoe hoog moeten die wel niet worden dan? Heger dan dit. Wacht even, als dat daar... Het begint met dit soort blokken als daar, denk ik. Weer Het is deze. wel een beetje op. Deze Ja. blokken. Want als we wacht even, dan moet die... Maar het moet wel rond, het moet wel rond. 4. Oh, ze moet een roen. Shit, dan moet ze sa. Dus dan moet je... Oh nee, dan wist de je werf. Ja. Hoe was dit roenmaatje dan? Nee, wacht. Oh nee, wacht, ik heb een idee. Shit, dat was ze sa. We moeten gewoon een peertoren zeggen. Lomkes keer voort. Dit is makkelijke torens. Gewoon 4 hoog. Hoe heeg dossen? Hoe heeg dossen? Wat wil je aan doen? Omheeg? Hoe bestaat dat dan? Ja, dat weet ik toch niet. Wacht even. Maar hij Hoe moet heeg, hoog hij wil moet heel jij heeg. zeggen? Sa. Wacht even. Sa. Sa Nog heeg. hoger. Sa. Oh, we hebben een feitje. Wow. De Hagia Sophia is gebouwd in een hele bijzondere stad. Die voor de helft in Europa ligt en voor de andere helft in Azië. Maar 1 rivier, de Bosporus, ertussenin. Ja. Oh, we hebben weer een feitje. Het is echt mooi geworden, jij dan. Helemaal prachtig. Binnen in die Hagia Sophia hing je de prachtigste schilderwerken. Christelijke en islamitische nijsselkoor. Ze had dus de maagd Maria, maar je bent Jezus op een skoot. Die hingen tussen de namen van de profeten en de God Allah in. Bijzonder toch? Oh, wauw. Hey Jolien. Wist ik al dat bijna dat het islamitisch geloof en het christelijk geloof letterlijk in deze moskee zit in hier? Nee. Zullen we nog even hier een door, maatje, hier een door en dan gewoon even die groen hier proberen? Ja. Ja, oh, perfect. Perfect. Mooi. Tje, Jolien nog een keer zwemmen. Wat ooit, wat zie je zwembad of nooit? Dat kennen we net wel. Oké. Wat voor groen?
Willen we erin? Zo gewoon een witte groen erin van. Perfect. Zeg nou iemand? Iemand zit. Iemand. Just. Oké, dat. Dat is pizza. Dankjewel. Dit wel echt. Ik heb het gevonden. We hebben er een feitje. Wow. Oké. Overal in Turkije wapperen de Turkse vlaggen. Een rode vlaggen met een witte ster en een witte manne. En die hele manne stiert ek op een koepel van de Hagia Sophia. Wat wij in de bouwen zit in Turkije. En we hebben nou hier toe de mannen. En we hebben de mannen al lang makken. Machine. Wauw. We hebben al. Nou, geef maar steen. Jolien, geef maar de steen. Heeft iets te vertellen? Vertel maar. Vertel Jolien, wat heeft ze vertellen? Ik vond het heel erg gezellig met jou. Dankjewel. Ja. Prachtig. Dat Wacht. was het. Dan moeten we mag even een jij. sign, hè? Zie ik er zo even een sign op? Op een bordje. Een bordje. Dan kunnen wij mooi zetten van dit is bouwtrot die en die. Oh, hij gaat de steen. Oh, heeft hij een preek? Oh, hij heeft pizza. Dankjewel. Dankjewel voor de preek. Dankjewel. Kom een keer. We gaan verder. We gaan afsluiten. Dit hebben we makken. Dit is onze building. Ons gebouw. En dit is het mooi voorbeeld van het gebouw. Maar hebben we de toeren. Ja, we hebben aardig gelijk gebouwd. Alleen de bol mocht wel wat minder heeg. Maar dat is de enige. We wisten dat. Oh, dat is daar. We gaan weer helemaal terug naar het begin. Want Jolien moest die namen zetten op de... Beps, dat is net mooi. Oh, we hebben nog een feitje, Jolien. We hebben nog een feitje. Hoe het mooie gebouw wat we hebben gebouwd. De Hagia Sophia is dus al bijna 20 hier een museum. Maar daar komt dit hier verhoring in, want president Erdogan wil weer een moskee van meidje. Hij moet alleen nog even uitvinden hoe het alle toeristen tussen de biddende mensen terugrennen kunnen. Ze willen, wat wij hebben maken, willen ze, zeg maar, nou is het een museum, maar dit hier willen ze geen museum meer van maatje, maar willen ze echt een moskee van maatje. Oké. Ja, dat weer het feitje, mooi hè. Maar dan was die namen mooi op de boer, op Waar? ergens. Altijd wat Griechisch is vrij. Maar Jolien, dit weer Ja. het einde van deze stream. Wat voest ervan? Ik vond het heel erg leuk. Heel gezellig. Voest gezellig? Ja. Ja. Voest heel leuk. Dankjewel dat iedereen shit. Als dat echt was mooi van, stuur even een berichtje naar het Instagram kanaal van Chill. En dan kies mooi van. Maar een formulier kan invullen en dan kies ik mooi van. Oh ja, volg Chill ook op TikTok, want Chill zit ook op TikTok. Dan bedank ik iedereen. En dan, ja, dat weer het. Hey, doei doei!